waarom zou, als ik hard word, waarom zou ik me dan opeens heel erg oorspielen gaan? Maar alle clichés die ben weer. Vooral zaken mooi band hebben volle meer impact. Because Kwadlien doet er een jonkje deerlijk verongelukken, doet er bij het badje de diek op draafde. Ik heb alleen maar jet, maar dat heeft meer indruk op mij maken dan menig oorincident waar ik wel bij was ben. Dan jest dat en hoe dat jonkje erbij loopt, hoe het gong is, just en vielste emoties van de collega's. En nou, midden in de nacht kwam ik weer thuis. En normaal kom ik van bed al en dan kom ik beneden bij de deur en dan zit die Lietse Famke daar op te wassen maar op een grote blauwe kijkers zit ze die hondjes in, hoiti. En dan denk ik, boah. Wees kwetsbaarder? Ja, best echt kwetsbaar. Ja, en dan denk ik, goh, hoe vielen die orde zich nou? Dan kun je opeens indenken hoe het is om je been te verliezen. En dan denk je, oh, dat hiek daarvoor, hiek dat nooit. Ik kon me net voorstellen hoe dat wie.